Het is Noorderwien, pro de muziek dus. En we gaan er ook op praten, want ja, er zijn net zo volle bands, zeker net uit Friesland, die ze kennen, dat ze Ahoy misschien wel uitverkeerd. Nou, ze zijn onderwijs, het Pink Floyd Project. Er zit een verhaal achter en daar ga ik met André Becker, een van de leden van het Pink Floyd Project, op praten. Mooiste beste, André. Dankjewel, Willem. Het gaat over een concert van het echte Pink Floyd van 30 jaar verleden, maar even in je project. Hoe lang besteed je hem nou eigenlijk? Nou, wij kennen ik haast een jubileum ontdekken. Want Nou, dat dacht ik haast. haast 20 jaar, 2026. Ongelooflijk. 2006 begon. Ja. Ja, het gaat maar terug. En dat doe ik nog even doen, maar alweer 20 jaar haast, joh. Ja, het gaat snel, hè? Goh. En fantastisch optredens die nog steeds trouwens. Theaters, uitverkocht, grote shows. Ja, het gaat nog steeds goed. We zitten een heel prot in theater. Hè. We doen nou echt theatertournees. En ja, die verkeer je goed. We doen een rockreus nu. We doen iets goeds, maar die muziek van Pink Floyd, ja, mensen willen dat beleven. En het is zo groot, die muziek. Ja. Ondanks dat ze eigenlijk maar één hit hadden. Ja, fantastische albums. Fantastisch al. Ja, ik heb hem nog steeds op Dark Side of the Moon. Dat is mijn absolute favoriet wat dat betreft. Ja, dat is mooi. Nou, daar ben we nou maar in het theater bezig. Maar Return to the Dark Side of the Moon. Ja. Integraal. Onleiding om die te vregen is een Rommerhof concert van het grote Pink Floyd, om het zo maar eens uit te drukken. 30 verlien, dat is Takemier pas trouwens, zit ik er even bij. In de Kuip. En het weer net mij het laatste concert van Pink Floyd in Nederland. Klopt. En daar ga je wat bijzonders mee doen. Ja, 30 jaar verlien. 1994, ik was er zelf bij. En het was mijn eerste concert, grote concert dat ik zeg. En wij gaan precies diezelfde show, in ieder geval dezelfde setlijst spelen, maar diezelfde show. Dus waarom naar 94, 30 jaar, waarom in de tijd? En zij spelen in de Kuip en wij doen het in Ahoy. Ja, grote zaal. Mooi, hè? Ja. Waarom de Ahoy? Ja, Rotterdam, ik snap, de Kuip is dichtbij. Maar het is een joekel van de zaal, het is een Rommerhof de zaal, het is een zaal met een namen. Ze willen het North Sea Jazz Festival, alles zit er. Is dat de keuze ik west eigenlijk om daarheen te gaan? Nou ja, in eerste instantie zeiden we van ja, het hele verhaal hiet ik, hè, Pink Floyd in de Kuip 1994. Toen zeiden we ja, wij kennen het naar de Kuip. Ja, wat net ken, maar dat wie toch iets te grut onpakt, zeg maar. Dat wie way out of our league, zeg maar. En toen zeiden we van ja, toen wie Ahoy eigenlijk direct de eerste keuze. Ik moet net zeggen de tweede keuze, maar die kwam er direct bij. Qua sale is het geweldig en het had een heel protte historie. En het mooie is dat Pink Floyd ik heel veel mee Ahoy had. Want zij waren in 1971 de eerste band die daar een concert toen in Ahoy. Ja. Dus het ademt er ik Pink Floyd. En ja, we kennen mooi Pink Floyd in de Kuip 1994 van jou net naar Amsterdam daar natuurlijk. Dat wordt hem net. Ja, nou om te prikkelen, maar ik snap die wel. Ja. Is het heel simpel? De bel is naar de directie van Ahoy, de prikst een datum en het is clear? Of had het wat meer voort in hier? Gelukkig hebben wij een groot impresariaat achter ons. En elke keer als wij een nieuwe show doen, hebben wij een soort brainstorm ergens in het land. En dan gaan we mee zitten en daar is hij ik bij. En toen kwam dit idee. Zo van Pink Floyd in de Kuip, 94, zo ging het. En nou direct die eigen zei van dit is misschien wel wat. En hij is eigenlijk letterlijk even uit de groep gegaan. En ik zei, ik zal even wat proberen. En die had Ahoy bellen en hij had een optie om en dat je clear. Maar wat voor avontuur is dit voor je? Had al de kriebels of juist net? Ja, of? Ja, ik heb zeker de kriebels. Ja, Ahoy, ja, sorry dat ik het misschien wat grutter maatje dan het is, maar ik vind dat toch een magische... Dat is gigantisch, wat van mijn gevoel. Ja, nee, dat klopt. Het is inderdaad, de geschiedenis van Ahoy, Pink Floyd had te spelen. Nou hebben wij echt, ik wil zien met heel veel publiek hebben wij ik wil bespelen. Dus dat is het misschien ik net, maar het thema is wel echt iets. En ik denk dat vooral, het zit hem in de tarieting van dit hier. We gaan een Facebookgroep oprichten waarvan we zeggen van nou, iedereen die bij dat concert was staat, ga naar die Facebookgroep daar, deel je tickets van toen en verhalen en dergelijke. Nou, dat doen ze echt massaal. Dus we willen echt dit komend jaar broeken om
de Nijtat te leven. En dat het sentiment van 94 toen in de Kuip, dat vooral het dot, zeg maar. Dus ik denk dat het die targeting is voor u. Maar iedereen dat we daarheen gaan, dat is het mooiste ervan. Maar ik viel hem wel, ik al, ja. Prikkel mee, wat staat er op een setlist destijds en wat je hem nou spelen kennen? Integraal Dark Side of the Moon. Dus dat is een meevaller, want die doen we nou ik. Ja. Maar dat en van Division Bell een aantal prachtige stikken. Natuurlijk de grote hits als Money, Shine on Your Crazy Diamond, Wish You Were Here, Comfortably Numb en dergelijke. Maar we gaan precies diezelfde setlijst spelen. En het podium wat we gaan bouwen, dat zal er ik zo uit gaan zien zoals dat in de Kuip toch Pink Floyd delzetten is. Maar ja, we zijn nou aan het uitvinden van ja, wat houdt dat allemaal in die venue en wat komt er allemaal bij Shen. Dus ja, we zijn eigenlijk nog maar krek los. 5 september hebben we de verkeer ingegaan en ja, nou de rest. Ja. Hoe binnen eerste reacties? Geweldig. Ja? Ja. Wat wij vinden, wat wij vonden, dat komt ik echt zo uit. Dat mensen zeggen, oh, dat concert, daar vieren wij ik bij. Hè, Pink Floyd, dat is eigenlijk al een soort hele oude band, zeg maar. En in de jaren 60 en 70, ja, de generatie van toen, die ben al flink ouder. En die had er nog wel eens hoor. Maar 94, dat is 30 jaar geleden. Ik weer erbij. Die generatie, misschien wie is er zelf ik wel bij. Nou, ik kan nog wel een wreed verhaal daarom, maar dat vertel ik aan. Precies. Ja. Hè, dus het spreekt gewoon nou ik de generaties van nou echt aan, omdat we daar toen bij waren. En dat is het bijzondere erom. Ja, kaartverkeer is los, is ik erbij ben. Nou, dat vertel ik tegen hem. Ik hier kaarten, 2 kaarten. Die heb ik voor het jong als trouwcadeau. Oei. Alleen het wrede is dat huwelijk is helemaal net goed hoor. Dat is heel mooi daar, helemaal. Ja, dat mooi ja. Dus er zit altijd nog een rondje omheen van mij. Ja, het wie gegund, ja. Daar gaat het net om. Achteruit wel, ik heb toch wel een beetje speed, maar ik ben net. Dus straks met muziekliefhebber. Ja, zeker, ja. Technisch, wat hoort dat in? De full-blown luchtshow, alles. Ja. Zei hij wel quadrofonische concert, jong? Wie dat deze of wie dat weer een oren? Eigenlijk alles. Hij is een quadrofonisch ding. Quadrofonisch van alle kanten komt. Ja. Daar ben ze al in het begin jaren 70, maar hebben ze daarmee experimenteerd. Maar eigenlijk hoeden ze in 94 net beslist met te spelen. Ze hadden dat toen al wel dingen. 88 dat we een prestige moment, omdat in begin jaren 80 Pink Floyd met Roger Waters eigenlijk stopte en ze dachten van nou Pink Floyd komt nou net meer waarom, want het is geen Pink Floyd meer. Dus daar zit een soort prestige in. En 94 weer van we doen gewoon een keer weer een wereldtournee doen en we pakken gewoon enorm uit. En dat is nou direct het grote prestige ding. We pakken enorm uit. Ja, dat had Pink Floyd en dat moeten wij dus ik. En we hebben nou de modus ontvinden van wat ken productioneel, wat ken er in Ahoy en hoe krijgen we daar de goede modus in. Ja. Ik denk toch een beetje zenuwachtig. Ja. En zei jij dat ook. Zo is het spanning. Zo wordt dat voor de Ahoy. Waarom nou al? Nou, de kaartverkeer is los. En er is al een grote belangstelling voor. Dus wij wasken al vast en zetten hem al vast in de agenda. September, tak hem hier. Pink Floyd Project. En ik vind het toch hartstikke mooi vanuit Friesland wij. Rotterdam, Ahoy, Rommerhof de Zaal. En dan ook nog Pink Floyd deel zetten. Ja. Dik respect, absoluut. Dankjewel.